zijn vandaag op Zin In De Zomer Fest van Busy. Ik heb zin in de zomer, man. Ik heb ook zin in de zomer, man. Bro, ik moet optreden met Rodé. Main stage, prime time. We hebben wel maar 6 minuten. Ik dacht, weet je, als we toch moeten optreden, kunnen we net zo goed de hele dag gaan. En gelijk even checken hoe het is. We gaan er een mooie dag van maken. Alright, we zijn aanwezig. Zin In De Zomer Fest, de main stage is great. Ik loef het. Yo. Ik zie Jesse. En jij hebt een hele mooie ketting. Ik heb hier een diamond tester. Zijn ze echt? Oh shit. Ja, tuurlijk is het echt. Wat denk je zelf? Ja. Hij gaat niet af, hoor. Ik geloof het niet, maatje. Ik zit hier met Evelini Bundes. Oké, wanneer ben je jarig? 18 maart. Fuck up. Hoe kennen we elkaar? Ik denk alleen nog aan via social media gewoon. Ik check jouw shit gewoon soms. Ik zet erbij door, man. Ken je mij? Ik ken jou, zeker. Okay. Wat zijn je hobby's? Nou, ik ben sinds kort begonnen met vissen. Doe je vissen? Nee man, nog nooit gedaan. Nee? Je moet weer mee, man. Ja, is goed. Ja, laten we weer gaan vissen. En wat is je geheime talent? Poenie eten. Maar ik eet poenie. Het is niet meer geheim ook. Dat is geen geheim meer nu, shit man. Wat is de allerbeste openingszin die je ooit kan gebruiken? Ja, chickie, voor jou specifiek. Wat voor chickies wil je? Mooie vrouwen. Give me a type. Jij lijkt me echt niet meer voor een vrouw, man. Ja? Ja, man. Die jou lekker eventjes onder de duim houdt zo. Ja? Ik moet even op vakantie, al. Hey. Wat is de naam? Jorik. Hobby's. Shoppen. Geen geld maar spullen. Leukste nummer. Anderhaas is eenzaam zonder jou. Is dit een YouTube video voor jou? En waar heb je de pet? Huh? Ja, ik heb hem even neergelegd gehad. Het zo lang gehad. Nee, je hebt gewoon een hele film gehad. Lievelingsdier. Ja, je had hond. Je had een hond, toch? Ja, maar die is doodgaan aan cocaïne. Die had een cocaïne gegeten. Ja, sorry. Vraag toch naar je hondje. Ik heb een beetje een maf vraag. Waar heb je echt een hekel aan? Wauw! Dat je op het airport bent en dat je zo die roltrap hebt en dat mensen niet aan de rechterkant gaan staan zodat jij er langs kan lopen. En dan moet je zeggen, excuse me. En dat vind ik zo vervelend, grap. Oké, beste openingszin. Maak me nou niet gek. Zeg jij eens één keer? Maak me nou niet gek. Ja, eerlijk, ja. Ja, werkt. Oké, hoe rate je mijn handschrift? Ja, slecht, maar wel beter dan de mijne. Ja, heel slecht. Nee, die bij mij is wel slechter. Ja. Ga je doen? Nieuwe vrienden maken. Geloof me, je hebt je beste vrienden ontmoet op een avond. Gezelliger wordt het niet. Jij blijft lekker hier. Hallo! Heb je er zin in? Ja, mijn stage is zo groot! Maar hoe heb je dit gefixt, ouwe? Wat een fuck! Stuurde 1 DM, een uurtje later zit ik hinder. Alright, we hebben even de kleedkamer van Roxy genakt. Rodé is ondertussen een soort paniekaanval aan het krijgen. Rodé artiest maken in 1 dag. Nou, dat is goed uit de hand gelopen. Het duurt nu al veel te lang. We zijn eindelijk zover. We staan op een volwaardig podium. Fuck yeah, ouwe. Ik hoop dat het goed gaat. Ik hoop het ook. Oh, we gaan het ook fucking killen gewoon. Alright, jij zegt het. Laat je horen voor Jesse Hoefnagels en Rodé Kool. De cameraman. Je zit in de gedachten. Ik sta hiernaast. Cloud. Ik ben jarig op. Wat denk je? Gok is wat. Kreeft. Nee, ik ben september kind. Oh, maagd! Ik ben maagd. Ben je ook maagd? Maagd tot de dood! Dan ga je mij tekenen nu. Wil je dat? Dat ik jou nateken? Is goed? Shit, dit had ik niet moeten willen. Mag ik het nu afpakken? Niet mijn vriend zijn met hem. Je bent ook de eerste die vraagt of ik daar jou wil tekenen. Wat is je lievelingsdier? Hond? Dat zijn heel klein ook. Ja. Is dat zo? Ik weet niet, ik snap dit niet. Oké, en waar heb je nou echt een scheidhekel aan? Mensen die niet kunnen tekenen. Bombastic side-eye. Hobby's? Zingen. Zingen. Misschien kan je er iets mee doen. Mag ik een stukje voor je zingen? Dit zijn mijn laatste woorden. Zoals in mijn dernier boek. In mijn hart dat breekt nu zo. Jij zingt toch? Ja, misschien moet jij er wat mee doen, man. La da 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 da. naam? Stefan. Wanneer ben jij jarig? 14 april. Wanneer ben jij jarig? 19 september. Bijna. Hoe oud word jij? 23. Oh, mooie leeftijd, man. Hoe kennen wij elkaar? Ja, wij kennen elkaar van YouTube, toch? Nooit echt een leuk project van de grond gekomen tussen ons twee. Ik had het ook heel lang leuk gevonden om mee te doen in jachtseizoen. Ja, ik heb het ook echt heel lang geprobeerd, maar het is er nooit nog niemand wilde. Niemand wilde. Jij was echt de enige die het ook wilde. Waar heb je echt een hekel aan? Aan van die kut-influencers, dat ze hotels gaan bellen. Oh, mag ik slapen? Heb jij ooit in een hotel geslapen dat je een story hebt gepost? Eén keer. Het was helemaal in Maastricht, het was echt ver. Ja, dat moest, bro. Dus, maar je haat eigenlijk jezelf ook. Dus jij was in Maastricht. Fucking ver en je had ineens geen 1 euro meer op je rekening staan. Hoe is het met Lipton? Ja, met Lipton gaat het goed, man. We eten. Wat is je beste openingszin? Nee, ik kan dat niet, man. Ik ga trouwen dit jaar, man. Ik ben al 11 jaar bekend vriendin en ik ben verloofd. Dat is toch ook ergens vandaan gekomen? Nou, het was wel blikken, man. Kan je die blik eens doen? Hij werkt wel echt oprecht, bro. Sorry, jij bent niet mijn verloofde, bro. Jawel, ik wil je nu. Vandaag veel mensen gehad. Heb je een klein geïnterviewd? We hebben even over zijn hondje gepraat. Ja, dat is hard, bro. Heb je een probleem mee dat je mijn hondje niet meer ziet op Instagram? We hebben net zijn show gemist, maar ik heb gehoord dat hij alweer hier zit. Laten we even kijken. Adon! Je ziet het, ik zat hier al op je te wachten. Zijn er. Oké, wat is je naam? Valentijn. Hoe kennen wij elkaar? Demi. Kom maar even bij. Dit is Demi. Wij zaten bij elkaar in de klas op de Herman Brood Academie. Ja. Besef, hij ging mij toen gunnen. Bro, ik gun je dan een featuring op mijn album. En ik was echt blij ook. Jij was denk ik de eerste persoon met een beetje, nou, naast Twan dan. Die zei van, nou, ik fok er wel mee en we gaan een pokoe doen. Mijn leven is een film en het is zo voorbij. Dus ja. Lauwe pokoe was het. Hoe schrijf ik dit op in 1 zin? Dat is jouw probleem. Waar heb je nou echt een hekel aan? YouTubers die liedjes maken ook. Ja. Heb je ooit nog een gunstje terug gehad, Jesse? Nee, ik zei voor mij was het een goede start-up. Ja, eentje gegeten en daarna er vandoor. Zin in de Zomerfest 2024, oh my god. Hoe vond je het? Dit is een droom die uitkomt, man. Je hebt het gekild. Dankjewel. Lieve mensen, wat je moet doen, dus als je hier dit jaar niet bent geweest, dan moet je gewoon zorgen dat je gelijk preregistreert voor volgend jaar. Shara naar Jesse, man, hij heeft gewoon gemurderd. Hij is er volgend jaar weer bij, 100%. Yes, sir. Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? Wat doe je hier? Wat doe je hier?